Het is niet alleen voor de studenten van nu die hun studieschuld moeten terugbetalen, maar ook voor studenten die komend schooljaar in Nederland willen gaan studeren. Die willen we ook heel graag helpen. We geven daar een voorlichtingsavond voor op aanstaande maandag op 11 april om 7 uur bij Captain Don's Habitat. Daarin komen allerlei praktische zaken aan de orde waar studenten aan moeten denken als ze in Nederland gaan studeren en hun studiefinanciering moeten regelen. Maar het gaat inderdaad ook, komen we langs voor studenten die hun studieschuld moeten terugbetalen. Daar hebben we eigenlijk 2 groepen voor. We hebben mensen die betalingsachterstanden hebben. Ja. Die hebben we uitgenodigd voor een persoonlijk gesprek. Dus dan willen we samen met ze gaan kijken van er zijn problemen met het terugbetalen. Hoe kunnen we tot een goede regeling komen? Daar hebben we de mensen voor uitgenodigd. En er kunnen natuurlijk ook andere mensen zijn met een studieschuld die allerlei vragen hebben. En ook die kunnen langskomen bij ons tijdelijk servicekantoor bij de belasting. De mensen die een uitnodiging hebben gekregen, die hebben ook een afspraak kunnen maken. Dus die hebben zelf een tijd doorgekregen. En ons tijdelijke servicekantoor is vanaf komende maandag 11 april 1 uur 's middags geopend. Tot en met volgende week daarna donderdag. Dat is dan 21 april. In de ochtend. En we zijn op de 2 dinsdagen dat we er zijn we ook 's avonds geopend. Tussen 6 en 8 uur. Is er een overzicht momenteel van hoeveel mensen nog een openstaande bedrag hebben staan bij Duo? De mensen die een studieschuld moeten terugbetalen op dit moment, die op Bonaire wonen, is een kleine 1000 mensen, denk ik ongeveer. Het is best wel veel. Best wel veel, ja. Aan u de kans toch om de leerlingen, ex-studenten toch uit te nodigen om langs te komen en duidelijk maken dat het hun niet bang moeten te zijn om langs te komen, want het is allemaal voor een betere toekomst voor hunzelf. Zeker weten, ja. Ja, voor de studenten die in Nederland willen gaan studeren wil ik zeggen, kom naar de voorlichtingsavond op maandag 11 april om 7 uur 's avonds bij Captain Don's Habitat. We hebben een website waar de informatie op terug te vinden is. Dat is duo.nl/Antillen. Daar staan ook de openingstijden van ons tijdelijk servicekantoor. Ben je bij de voorlichtingsavond geweest, maar heb je toch nog vragen? Heb je hulp nodig bij het invullen van een formulier? Kom dan vooral langs bij het servicekantoor wat we hebben. De openingstijden staan ook op de website. Voor de mensen die we uitgenodigd hebben voor een persoonlijk gesprek, maar die nog niet hebben gereageerd, die kunnen nog steeds een afspraak met ons maken. En wat Giancarlo al aangaf, wees vooral niet bang. Kom bij ons langs, dan gaan we gewoon samen naar oplossingen zoeken. En verder iedereen die langs wil komen met vragen voor Duo, van harte welkom op het servicekantoor bij de Belastingdienst.